Een jaar kwam de droom van darter Jitse van der Wal uit. Hij waard professioneel darter. Maar Ek van der Wal zijn tweede droom is nou uitkwam. Een eigen dartwinkel. Dat is eigenlijk een beetje omdat mijn baas, ik werkte bij de kringloopwinkel de Vogelpits. En dan kreeg ik gewoon een keer een impulsieve gedachte. Dat ik tegen mijn baas zei van ik zei wat op Facebook voorbij kwam, een hele complete inboedel qua dartspul. Ik zei, nou ja, zus daar ik wat in. Want ja, ik heb wel het gevoel dat hier in het Hege Noorden wel eens ging hierin. En ja, zij is eigenlijk wat begonnen. En net steende dat Van der Wal een druk leven had als professioneel darter, is een winkel daarnaast wel te run. Dat valt wel te combineren. En vaak de maandags en tientjes ben ik dicht, want dan ben ik vaak zelf voor te gooien. En mocht het een keer zo uitkomen dat ik er net ben, dan kan altijd mijn huidmem of mijn vrouw of een paar goede vrienden die kennen wel van mij vallen. En mocht het echt net oorskennen, ja, dan zal ik even een keer een dijker tegen matten. Maar goed, daar rent het sowieso gewoon online wel terug. Dus daar is altijd wel een mouw aan te passen. Ik wil toernooien organiseren en rankingtoernooitjes. Morgen hebben we de eerste al. Daar heb ik nou inmiddels 22 man voor op papier, dus dat rent al lekker. En ik ben gewoon heel benieuwd. Het wordt voor mij de eerste keer dat ik wedstrijdleiding en dergelijke goed doe. Maar ik denk dat het wel een groot succes kan worden. En mocht het echt heel groot worden, dan kan er nog wel een stuk als 40 baantjes bij. Een soort nieuwe kansen voor Van der Wal, dat er echt tiege dankbaar voor is. Ik geniet ervan, ik ben gelukkig en tevreden. Dus, ja, dat icoon zoals Raymond van Barneveld bijvoorbeeld, dat is ook nou regelmatig mee te trainen. Ja, dat viel soms nog wel eens onwerkelijk. Maar nee, het is net hele volle verloren en ik ben blij dat ik deze kans zou krijgen.